Woensdag gaan staan, is het dus de finale Ajax tegen Manchester United. Jij gaat er naartoe, Jack, op de dag zelf. Ja. Wat denk je? Ja, wat ik denk, dat het een hele zware opgave wordt voor een hele jonge ploeg. Waarin veel speelsheid zit, maar waarin ook kwetsbaarheid zit. We hebben natuurlijk in het verleden, ik ga terug in de tijd, Ajax-AC Milan, de eerste Europacup-finale. Ajax werd er afgespeeld met 4-1. Daarna winnen ze met een jaar Feyenoord als eerste Europacup-winnaar, winnen ze 3 keer de Europacup. Je betaalt leergeld, maar in 92 was het ook een jonge ploeg. Toen ging het weliswaar over 2 wedstrijden tegen Torino met Van Gaal. Ja. Dat ze de UEFA Cup wonnen. Ja, ik ben heel benieuwd. Kijk, als Ajax erin slaagt om onbevangen te spelen, dan maken ze een hele goede kans. Want ik vind Manchester geen grote ploeg. Er lopen wel een paar hele goede spelers in. Spelers die ook gewend zijn aan meer weerstand. Zeker in de Premier League dan wij in de Eredivisie. Slaat suggereren alsof hij mee zou spelen aanstaande woensdag. Althans, hij heeft een tweet gestuurd van... Nee. Ja, suggereer dat een beetje. Nee, maar daar was beeld bij. En ja. dan loopt hij in een zwembad om gewoon te trainen naar zijn kruisbandblessure. Ja. Nee, uitgesloten. Nee. Pogba is ook wel een verhaal. Want daar heeft men van gezegd... die heeft even niet gespeeld vanwege het overlijden van zijn vader. Ik weet inmiddels, die ken jij ook, Leo Echtold, de fysio... Die is al 2 weken bezig, samen met Jared Miller, een Amerikaan... die in Manchester is, om Pogba goed op de been te krijgen. Dat is natuurlijk ook wel een belangrijke speler voor Manchester United. Alleen jammer dat Nederlandse handen dat eventueel moeten doen. Ja, nou ja, je hoopt dat het dan net op tijd niet lukt. Dat ze zoiets hebben van, nou, doe maar niet. Maar doet jou dit denken, je loopt daar zo lang mee... doet jou dit denken aan de fase, zoals je ook hebt gezien, 95, 96... die jongens die toen... bij Ajax domineerde in de Champions League? Of gaat dat te ver? Want nee, dat gelijk wordt wel ver. Gemaakt. Dat gaat niet te ver, want dat is ook een team dat op een gegeven moment gevormd werd... met een aanvulling hier en daar, waar de terugkomst van Rijkaard natuurlijk heel belangrijk in was. Maar waarin een hele jonge Kluivert liep, waarin meer jonge spelers waren. En dat was ook een geweldige ploeg. Daar doet het me inderdaad wel aan denken. Hm. Maar ben je optimistisch? Ja, als Ajax speelt, zoals bijvoorbeeld in de eerste helft in wedstrijden, in grote wedstrijden. Ben je pessimistisch? Ja, nee, wat minder. Omdat ze dan een erge terugval hadden. En ik vergelijk dit Ajax een beetje met Arnold van der Leijden in de tijd. Want ik een fantastische bokser vond. Maar dat was een amateurbokser. En dan scoor je punten. Maar ik ga dan iets verder terug in de tijd naar Koopmans en Blanchard. En met name Koopmans, dat was een man van de knock-out. En Ajax heeft een aantal keren al in de Europa Cup, maar ook tegen Feyenoord thuis, de gelegenheid gehad om echt klappen uit te delen. En dat kan de ploeg nog niet echt op dit niveau. Maar misschien dat het woensdag gebeurt. Wat je ook ziet, nou ja, Stockholm, geen ticket meer te krijgen. Nee, gek uit. Er zijn straks een zakenman die een heel vliegtuig heeft afgehuurd, waar je voor 700 euro kan meevliegen. Ja. Die gekte rond het meereizen, rond voetbal. Dat begon ooit met Feyenoord. Dat heeft zich doorgetrokken. Is 88 daarin cruciaal? Het begon natuurlijk ooit in eerste instantie in het begin jaren 60 met Feyenoord. Met de boten die uitvaarden. Maar nu, sinds 88, is de gekte ontstaan. Is Nederland bij grote sportevenementen altijd aanwezig. Meestal. Nee. De supporters, als er succes is. Want wij juichen pas als er succes is. Ja. Zo zijn wij als Nederlander. En dat is daar wel ontstaan. De saamhorigheid zie je heel erg. Nou ja, verleden week was het natuurlijk fabelachtig in Rotterdam. Met 150.000 mensen en misschien 2 flesjes die gesneuveld zijn. Ja. En voor de rest, nu ook met Ajax. Iedereen vindt het prachtig dat je weer aanhaakt bij de Europese subtop. Maar dit beeld, hè? Was dit beeld voor, bedoel, in 78 en 74 was dat nog niet? Nee, niet totaal zo, niet. Niet zo groot. Nee. In 74 gingen natuurlijk heel veel mensen naar Duitsland, omdat het over de grens was. Maar de massaliteit ontstond pas in 88. Wij zijn toen geland met het Nederlands elftal in Eindhoven. En ik mocht dan in de bus daarachter zitten. En ik vergeet nooit dat we van Eindhoven naar Amsterdam in 1 groot cordon van mensen, die allemaal op de grote weg stonden, zijn gereden.